Zo, ik vertrek nu terug uit Breskens naar Vogelwaarde.
Sla linksaf naar de Westlange weg. Sla linksaf naar de Westlange weg. Blijf 3 kilometer doorrijden op de Westlange weg.
Rechtsaf naar de Schoolstraat en weg vervolgen naar de Indianastraat.
rechtsaf naar de Langebettenweg en sla linksaf naar de Middenweg. Blijf 2 kilometer doorrijden.
linksaf naar de Binnendijk.
linksaf en sla rechtsaf naar de Scheldeboulevard. Sla rechtsaf. Blijf 1,5 kilometer doorrijden.
Maassalpromenade te blijven. Over 100 meter sla linksaf naar het Summertimeplein. Sla linksaf naar het Summertimeplein en weg vervolgen naar de Briljantboom. Over 50 meter ga bij de rotonde rechtdoor om op de laan van Oostende te blijven. Verlaat de rotonde naar de laan van Oostende. Over 150 meter ga bij de rotonde rechtdoor om op de laan van Oostende te blijven. Verlaat de rotonde naar de laan van Oostende. Over 50 meter ga bij de rotonde rechtdoor om op de laan van Oostende te blijven. Verlaat de rotonde naar de laan van Oostende en sla linksaf naar de Ooievaar. Sla linksaf naar de Ooievaar. Over 50 meter ga bij de rotonde rechtdoor om op de laan van Oostende te blijven. Verlaat de rotonde naar de laan van Oostende en sla linksaf naar de Vlinderlaan. Sla linksaf naar de Vlinderlaan. Keer hierom en sla rechtsaf naar de Vlinderlaan. Sla linksaf naar de Koninginnenpaasje en sla linksaf naar de Aurelia. Sla linksaf naar de Soeterberg. Over 100 meter sla linksaf naar de Schepelaan. Sla linksaf naar de Schepelaan. Over 400 meter sla linksaf naar de Waterlanden. Zo, de laan van Oostende, ook nog even interessant op mijn route om het in beeld te brengen. Dus je ziet het hier. Ja, de afwerking is er bijna en dan heb je hier ook het fietspad om rechtstreeks naar de N290 te gaan, zoals ik even getoond had al met de dronevlucht. Dus nu ga ik gewoon verder langs hier, via Zaamslagveer en dan uiteindelijk Vogelwaarde.
Zo, ik ben hier even aan het Jan Loninkpad. De voormalige burgemeester van Terneuzen. Voor de mensen dus die het nog niet weten, heeft dus hier ook een naam, een pad. Er is dus een pad met zijn benaming. Zo.
linksaf. Zo even een korte pauze hier bij de Spar voor dit. Nog enkele vitaminen binnen drinken. Ja, en daar komt er een bekend voertuig langs. Het openbaar vervoer op zaterdag. Met het klein busje lijn 10.